Doing well. Yeah. I Oh, heard some Vibes. Yeah. productions and Yeah. Yeah. who's he? His vibes. Vibes. He's from France. He's daar op school gegaan voor music. So now, and we contacted Bijna, misschien 25 jaar in nou mijn leven, bijna 15 jaar in het domein voor make film, misabi producer de soort van. Coaching. En toen ik 6 jaar was mijn eerste studio, Rasdan Studio. En daarna Wimpa Studio van Exwood. En vandaar is het allemaal begonnen. Mijn eerste lied heet Mama It's Sranantongo. hard, you know. Maar in welke mate stimuleren jullie Surinaamse artiesten om Engels te doen? In Suflava, als je ziet, als je Saramakaans rap, we zeggen je niet ga Engels rappen. We let you be you.